Ja, hij is er gewoon, hè. Hij zit gewoon aan tafel. Of het nou in Tilburg is, in interviews na de wedstrijd of bij de Sportcast. Luc Levert. Luc Levert, altijd in de basis bij Van Persie en nou ook in de basis bij de Sportcast. De oorvierder van SC Heerenveen, Luc Brouwers. We hebben natuurlijk een heel soort bepraten antwoord. Ja. Maar de belangrijkste vraag is eigenlijk, hast du de kriesbeerman staan? Daar ken ik daar aan zo wat over vertellen. Nou, aan tafel. Heerenveen wint voor het eerst dit seizoen een uitwedstrijd. In extremis kopt Luc Brouwers de winnende chin de touwen. En Cambuur speelt het misschien net goed, maar ze winnen wel van ADO. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Bel je even mij Zeist, verbel je mij Zeist, want de VAR niemand nou beslissen. Nou komt de beslissing en wat zei hij? Strafskop! Een muts op mijn hoofd. Nicolescu, ja! Hoe is het mogelijk? Nou, eindelijk een keer een voorsprong in een uitwedstrijd. Absoluut 1-0 voor Cambuur. Een prachtige onval. Hoe meerdere skieven van Mullum zetten de onval zelfs op. En kon de bal bij de eerste peel binnentikken. En ik loop hier alleen in een te stil. Oh nee. Het is de cultheld van Willem II, Jeremy Bokila. En hij zette 1-1 op het scorebord. Hij hong in de loft en hij is weer niet wun. Lee Bonus is de jongen die het ADO op 1-1 zet na een hele mooie paas van Jari Vlak. Pauwels dit wat de wezen boven het oorrekken. Hens, penalty. Ja, hij gaat op de stip. Michael de Leeuw scoort. Hij zet Cambuur op 2-1 in de 80ste minuut. Ja, Luc Levert, het is op een Luc Brouwers. Jongens, wat een explosie van geluk. Wat een extase van de spelers van SC Heerenveen. En de heren zitten aan tafel. Ando Faber, natuurlijk de nieuwe enker van Omroep Friesland, Roelof de Vries. En de onvierder van SC Heerenveen, Luc Brouwers. Lucie Brouwers. Nou, mooi dat je er bent, Luc. En we doen er echt alles aan om jou een beetje thuis te laten voelen. Daarom ook de muziek van Ja, ik voel hem. Guus Meeuwis. Ja, je voelt hem? Ja, nou, dat is echte muziek, hè. Dus ik voel me helemaal thuis. Dus En ik begin meteen met zingen, want ja, je had natuurlijk kritiek dat het publiek voor Simon Olsen zingt. Dus ik begin hier, jullie haken er niet echt in. Nee, sorry. Wacht even, ik heb nog wel meer trouwens. Wacht even. Oh jee, wat ga je doen? Wat ga je doen? Om Luc Brouwers hier, kijk, hier een feestjaartje op tafel. En zo. Oh, kijk. Geen groot warm bad zijn voor jou, hier een feestjaartje op tafel. Alsjeblieft. Zit jij in het Schermen-offensief of zo? Nee, hij was toch, het publiek moet meer achter hem staan, dus ik probeer het, ik doe hier mijn best. Nee, achter ons, hè. Niet achter mij. Nee, achter jou, ons. je Nee. Misschien heeft hij wat goed te Ik maken. heb niks, heb ik wat goed te maken? Nou, daar komen we straks op terug. We Wat doen in maakt ieder het? geval vandaag alles in het Nederlands, want dan verloopt de communicatie ook net wat soepeler, denk ik. Ja, dat denk ik ook. Alles voor de Gisteren warm was er natuurlijk uitzinnige vreugde in de catacombe van het Koning Willem II stadion. Maar vervolgens zit je natuurlijk nog 3 uur lang in die bus terug naar Heerenveen. Hoe ging dat? Hoe is de sfeer dan? Ja, dat kakt dan wel in eigenlijk. Ja, ik heb het wel in, ja. Ja, dat is op het veld natuurlijk. Als je zo laat wint, dat brengt zoveel vreugde met zich mee. Maar uiteindelijk als je eenmaal 1,5-2 uur in een bus zit en nog een uur moet, dan dimt dat wel in. Dan gaan de oogjes dicht en de AirPods gaan in. Ja, en iedereen zet weer zijn Netflix-serietje op. En hier en daar wordt er nog gekaart. En wat doe jij? Jij kijkt nog eens een keer naar die goal van je. Ik heb Formule 1 eigenlijk teruggekeken. Maar de goal toch ook nog wel een keer, of niet? Eerlijk gezegd op dat moment niet. Ik denk dat ik hem vandaag pas voor het eerst heb teruggezien. Oké, nou, was een mooie goal. Was een moeilijke goal, zei Van Persie ook na afloop. Hij vond deze kopbal misschien nog wel moeilijker dan de kopbal tegen Spanje. Ja, ben ik het helemaal mee eens. Ja, toch? Ja, vooral de omgeving ook. En het moment is natuurlijk veel lastiger. Jouw moment was mooier. Ja, Jouw moment was mooier. Ja. Nou goed, gisteren na de wedstrijd gaf Van Persie jullie allemaal een dagje vrij. En toch zit je hier. Ja, dan ben je wel een hele grote fan van de sport. Ja, dat ben je liefhebber. Fan van de sportcast. Goed betaald. Nou ja, dat dan ook weer niet. Trouwens, nog één vraagje. Ga je nog dingen zeggen waar je morgen misschien spijt van krijgt? Dat zullen we morgen zien. Dan lezen we het wel via Insta. Dan krijg je dat weer te horen. Oké. Nou, we hebben natuurlijk altijd overdenkingen. Dat doen we aan het einde van de uitzending. En in principe komen we daar dan niet meer op terug. Je moet gewoon kiezen, maar we komen er niet op terug. Ja. Maar voor 1 keer maken we toch een uitzondering. En kom ik er toch even op terug, want dit was de overdenking van vorige week.
Simon Olsen of Luc Brouwers? En teken vol om. Nee, wie zit hier, hè? Simon Olsen of Luc Brouwers? Simon Olsen. Tuurlijk. Ja, wat doet dat met je? Ik kan me voorstellen, dat voelt toch een beetje als een mes in je rug. Lucie Brouwers. Het sarcasme groeit hier. Ja, nee. Maar van... Ja, het was natuurlijk een dilemma. Hè? Nee, ja, weet je, het is, ik ben blij dat Roelof niet de trainer is. Dus ja, dan is het maar goed ook, denk ik. Voor mezelf, maar ook voor de club uiteindelijk. Maar Anders was het 1-1 gebleven. nee, ja, weet je, het is... Doe je nou lullen? iedereen heeft zijn eigen voorkeur. En ook Roelof mag zijn eigen voorkeur. We hadden net voor de wedstrijd of voor de uitzending Voor de over. wedstrijd. Wat is nou eigenlijk een speler die een beetje bovenuit steekt? Dus nou ja, toen kwam jij een beetje met Simon Olsen. Die is aan de bal zo ontzettend sterk. En ik wou, kijk, Luc speelt en Luc levert. Dus het zijn eigenlijk twee spelers die altijd spelen. Luc en Mats Keulen. Dus ik denk, die Simon Olsen, die heeft even een steuntje in de rug nodig. Ik vind Simon ook echt een hele goede voetballer. Ik kijk graag naar hem. Je probeert nu gewoon alles weer Probeer een beetje onderuit te lullen. Dat Simon idee Olsen. heb ik ook. Ja, toch? Jongens, we gaan naar de stellingen. En daar gaan we wel weer op terugkomen. Maar je moet uiteindelijk wel eerst kiezen. Maar goed, ik ga eerst naar Roelof. Roelof, toen ik zag dat Denzel Hall meedeed, had ik echt wel verwacht dat Heerenveen zou winnen van Willem II. Natuurlijk. Ja, Nee. natuurlijk. Nee, niet. Andor, Henk de Jong heeft gezegd dat hij met de winterstop 30 punten wil hebben. Dat getuigt van weinig ambitie. Nee. Nee. Luc, ik heb het hard op de tong, maar heel eerlijk, Roelof zegt vaker domme dingen dan ik. Ja, zeker. Roelof, ik zou ook eigenlijk wel een spelletje two-touch willen spelen tegen Van Persie. Doe maar niet. Ik denk dat ik het in mijn poten breek. Dus ja, wel. Ja, toch wel? Dat zou ik wel willen. Ja, oké. Andor, Cambuur heeft eigenlijk een prima eerste seizoenshelft achter de rug. Nee. Nee. En de laatste is voor Luc. De winnende goal tegen Willem II is mijn mooiste moment tot nu toe bij Heerenveen. Nee. Nee? Nee. Welke was het dan? We mogen niet op terugkomen, toch? Oh, nee, deze juist wel. wel. Het einde van de uitzending. Ah, je kijkt wel vaker naar de sportcast. Dan ben je... Nee. Voor mij is denk ik het worden van aanvoerder staat voor mij wel boven deze goal. Echt waar? Ja, zeker. Ja, vertel eens waarom. Want ja, een aanvoerder, ja, je doet de tos. Nee, maar ik denk dat het gewoon een eer is om een aanvoerder te mogen zijn van een bepaalde club. En voor Heerenveen, voor mij helemaal. Want waarom voor jou helemaal? Nou, ik denk dat dat gewoon, ik denk dat voor mij een ontwikkeling, dat een extra ontwikkeling kan worden, zeg maar, in mijn persoonlijke groei. Ik denk dat ik kwaliteiten daarvoor heb, de leiderschap. Ik denk dat het ook een soort van eer is om te zijn. Dus Maar voel je je verantwoordelijk? Meer verantwoordelijk dan als je geen aanvoerder zou zijn? ja, soms wel, maar dat is ook wel weer een valkuil ergens, ja. Ja, want je denkt ook, je wilt ook soms iets te veel oplossen of iets te veel voor jongens opnemen of ermee mee te bemoeien, zeg maar. Terwijl dat eigenlijk helemaal niet nodig is of Nee. ook niet per se wordt gevraagd van je. Nee. Dus en, het is- en het is soms ook wel lastig, want je hebt wel eens eerder aangegeven, jij hebt het hard op de tong. Ja, Er nee. vloept wel eens wat uit. Nee, maar dat heb ik altijd al gehad. Dus dat is niet per se iets van de laatste jaren. Dat heb ik altijd al gehad. Dus ja, inderdaad, de mensen die me kennen, die weten vaak al hoe ze ermee om moeten gaan. Laat maar lullen en neem het niet te letterlijk allemaal. En vaak kom ik eigenlijk vaak al een kwartier later kom ik er al wel een beetje op terug. Ja, Ik heb er ook wel eens last van. ja, Roelof ook wel. Roelof heeft er ook wel eens last Maar van. blijf het wel vooral doen, Luc. Ja. Ga nu niet denken, na die volgende week, volgens mij doe je dat ook niet. Voetbal hoef je er ook niet voor te Het zit er ook niet in bij mij. hoeden. Maar gewoon blijven doen, zeggen wat je vindt. Want daar kom je het vers mee. Nou ja, en het zijn ook de leukste interviews voor ons, uiteindelijk. Nee, ja, dat geloof ik. En ik krijg ook regelmatig complimenten over mijn interviews. Dus het is niet, los van vorige week is het over het algemeen vaak positief. En kreeg je vorige week ook veel complimenten over je interview? De jongens omheen wel. De jongens op de tribunes niet. Nee. Maar werd er in de ploeg over gesproken inderdaad na afloop dat de jongens bij je kwamen die zeiden van nou fijn dat je dit gezegd hebt? Niet zozeer fijn of niet zozeer dat ze opgelucht waren van eindelijk iemand die benoemt. Dat was niet de lading. Maar ik denk wel dat heel veel jongens het met me eens waren. Of dat ze mijn punt begrepen. Want mijn punt was niet dat ze Simon Olsen niet mogen toezingen. Mijn punt was dat we het hardst kunnen gebruiken als iedereen wordt toegezongen. Dat is eigenlijk heel mijn punt. Het was Dat niet snap zo ik ook dat, wel, het toch? was niet Ja. zo dat pak een beetje Sam Kersten of zo bij je kwam en zei Luc, wat heb je dit goed opgelost voor ons? Nou, ik denk dat Sam Kersten wel één iemand was die het wel volledig met me eens was. Ja, Ja. zeker. En die steun voelde ik ook van hem, hoor. Zeker. Ja. Maar toch bied je vervolgens een dag later je excuses aan.
Ja, maar dat is meer... Ik heb wel een opmerking gebruikt als mes in de rug, zeg maar. Dat is gewoon een verkeerde opmerking geweest. Met veel te veel lading. En ook helemaal niet het geval. Want ik denk dat de emotie is die op dat moment de overhand nam ook. Van de teleurstelling van de 1-1 tegen een RKC. Wat, met alle respect, wat voor ons gewoon een overwinning moet zijn. Dan roep je wel eens dingen die je oprecht ook niet zo ziet. En dat was... Met mes in de rug was het echt een opmerking die ik echt niet zo zag. Want soms, want dan ben je eigenlijk zeg maar de verpersoonlijking van het opportunisme van het hedendaagse voetbal eigenlijk. Hè? Want Luc is boos en en een week later ben je weer de held. Ja, maar dat is niet zozeer dat ik dat ben. Dat is denk ik de voetballerij. Ja, precies, dat bedoel ik. Want dat is het mooie eraan, maar dat maakt het soms ook wel lastig. Want je krijgt natuurlijk met teleurstellingen, met een hoop meningen te maken. Maar de week daarna word je weer op handen en voeten gedragen, zeg maar. Even heel overdreven gezegd. Dan besef je wel van, we moeten wel een beetje stabiel blijven qua emoties. Ook voor jezelf. Want je moet nou niet doen alsof je zelf de hel bent. Maar op het moment dat het even iets minder aan toe gaat, moet je ook niet helemaal in de put gaan zitten. Zeg. Ja, maar vorige week, jij beheerste de sportkatern. Hè? Het ging over jou en over Guus Til. Maar iedereen had het erover. Ja, zo heftig heb ik het oprecht niet meegekregen, hoor. Want op zich heb ik me dat weekend wel redelijk van afgesloten. Maar ik denk in Guus Til zijn geval was het wat meer een mentale kwestie. Iets waar hij heel erg mee struggelt. Eigenlijk emotieloos misschien zelfs. Ja. Met mij was er iets te veel emotie. Dus je kunt ook zeggen, nog even over de inhoudelijke opmerkingen die je maakt. Hè. Je kunt ook zeggen, jullie spelen 1-1 gelijk tegen RKC. Spelen al tijden niet echt goed voetbal. Althans, zo zal het publiek het... En zo heb ik het ook wel een beetje ervaren. Hebben ze ook gelijk. Ervaren. Zeker. Loop niet zo te janken, Luc. Ze zingen één keer die Simon Olsen en dan ga jij een beetje... Ik vind het niet leuk dat ze tegen me... Wacht even, doe even een verbommeltje. Nee, maar dat... Kun je ook zeggen. Nee, maar dat is uiteindelijk ook de emotie die ik ook zeg maar heb. Omdat ik 3 minuten na zo'n wedstrijd voor de camera moet staan. En net als de rest van het stadion enorm baalt van het resultaat. En ook nog eens de manier waarop, dat maakt het nog pijnlijker. En dan bedoel ik niet zozeer de penalty, maar ook het spel eromheen. Maar 20 minuten later stond je nog weer bij mij. Toen zei je eigenlijk precies hetzelfde. Ja, maar... Had je nog wel netjes je haartjes gewassen? Ben je gedoucht? Ben je 20 minuten verder? Had je nog over na kunnen denken van ik ga het niet weer doen? Nee, maar ik denk dat ik over het algemeen niet helemaal door had hoe ik overkwam. Want mijn punt... Ik sta nog steeds achter mijn punt. En mijn punt is gewoon heel simpel. Is alsjeblieft blijf Simon Olsen toezingen. Want dat verdient hij. Maar dat verdienen de jongens die op het veld staan ook. Dat is eigenlijk heel mijn punt. Dat was je punt. Alleen het ging met name over die ene opmerking van... jongens, het voelt als een mes in de rug. Die opmerking had je niet moeten doen. Ja, en die wordt heel groot. Omdat het ook een zware opmerking is. Wordt die ook heel groot genomen. Gebracht door mij. Maar dat is... Het lijkt dan ook alsof ze ons nooit steunen. Dat is helemaal niet waar. Nee. Gisteren waren ze ook weer... 550 man, helemaal in Tilburg. Überhaupt uitwedstrijden, thuis, even los van thuis, maar überhaupt uitwedstrijden staan ze denk ik in de top 5 van bezettinggraad. Dus ik denk dat, we hebben echt niks te klagen qua support, hoor. Nee. Het was puur op basis van die wedstrijd. Maar nog even dan nog naar gisteren. Hè, want jij zag die voorzet van Shane Nunnally en jij dacht van, deze is voor mij. Ja. Je hing op tijd in de lucht. Ja, het wil ook niet per se bekend staan om iemand die nou heel hoog kan springen of echt net als dat Ronaldo heel lang in de lucht blijft hangen. Maar toen ik dat gisteren zei jij van ho, ik heb ook tegen AZ gescoord. Nou, jij zei dat je niet wist dat ik kon koppen. Ja, dat wist ik ook echt niet oprecht. Toen zei ik dan heb je denk ik zwart-wit beelden gezien. Maar goed, dat was inderdaad tegen AZ, maar het was een beetje ondergesneeuwd. Hè, nee, echt ook, want het gaat helemaal niet om dat deze doelpunt tegen AZ. Dat snap ik zelf ook wel. Nee, maar het was een fantastische... Che heeft, zeker als je aan de rechterkant staat, gewoon met zijn snelheid heel veel... hij is heel direct. Dus hij hoeft er... Nou, gisteren was hij wel voorbij, maar hij hoeft er eigenlijk niet eens voorbij te zijn om een voorzet te geven. En die heeft hij ook echt heel goed, want
dat doet hij op de training ook echt regelmatig in, als hij aan de rechterkant staat. Dus ik zag hem gaan. Ik zag hem eigenlijk een bal eigenlijk soort van langs die jongen tikken en rennen. Ja, dat was wel het moment van mij dat ik denk van hij gaat komen. Ja. Dus je hebt wel eens buitenspelers waarvan je nooit echt zeker weet. Hè. Gaat hij hem nou voorgeven? Vaak kappen ze weer terug. Ze willen ze toch weer die actie. Let's go, die gaat toch altijd alleen. Seboui. Schiet meestal op de goal. Ja, maar ook wel raak vaak. Ja, oké. Maar mag je niet klagen. Dan hoor je mij niet. Nee, maar als je bijvoorbeeld... Ilias is wat meer een straatvoetballer, hè, wat dat betreft. Wil graag die actie aangaan, wil graag ook passeren. Als hij er nog niet helemaal voorbij is, dan wacht hij eigenlijk om hem opnieuw voorbij te gaan. En dat heeft ook dat zorgt ook voor heel veel kwaliteiten. Maar Tjay is daar een directer. En die heeft ook die snelheid om er eigenlijk al met een tikje langs af te gaan. Maar toch was het een lastige bal, want er zat niet echt veel snelheid aan die bal. Nee, ik heb hem teruggezien. Het was inderdaad Schepijs noemden wij dat. wel wat meer een wat hogere, langzame bal, ja. Maar als ik hem terugkeek, haalde ik hem volgens mij ook best wel uit mijn nek, die bal. Dick Nanninga. En natuurlijk een Ken beetje... je Nee, zeg Nou, zoek maar op. Echt niet? nee. Dick Nanninga, WK 78. Jazeker. En dan echt Ja. niet. Ja. WK 78. Ja, nou ja, dat Scoorde in de finale toch, Dick? Nou, Jazeker. Dat stond ik tegen Argentinië. Maar wacht even. Ga je nou een beetje lullig doen dat wij raar vinden dat jij degene die in de WK-finale scoorde niet kent? Nee, ja, dat... Die moet je gewoon kennen, hoor. Sam Kersten kent hem. Sam? Oh, ja? Sam? Hij zit hier achter in beeld en hij schudt ja. Hij schudt, ja. Ja. Jongens, we gaan even naar Cambuur. Want bij Cambuur werd er ook gejuicht. Zullen we even in het Fries? Ja, ik kan wel even in het Fries. Nee, joh, doe maar. Ja, toch? Ik luister wel. Blokje Cambuur. Gaat gewoon door in het Nederlands. Oh, dat is niet in Fries? Nee, maar kan hij toch gewoon alles Oké. begrijpen? Cambuur wint van ADO. Kan Luc meepraten. Ja. Ja, precies. En winnende goal van Michael de Leeuw. Die schiet echt alle penalties binnen. Hè? Alweer Ja. nummer 4, 5, 3 geloof ik. 3. Maar ze hebben in ieder geval eindelijk iemand gevonden die penalties binnenschiet. Diemers durft niet meer. Ze hadden nog even een korte onderrondje vlak voor die penalty. Waarin Diemers uiteindelijk het aan De Leeuw heeft gelaten. En De Leeuw scoort ze. Dus als hij op het veld staat, dan is hij de nummer 1. Maar wie staat er bovenaan het lijstje? In principe De Leeuw. In principe de Leeuw. Nou ja, als je kijkt voorheen Diemers. Maar goed, die heeft 2 of 3 gemist. 2 dagen. 2 volgens mij. Dus inderdaad, toen is De Leeuw bovenaan het lijstje gekomen. Maar goed, die speelt niet altijd. Die zit ook wel eens op de bank. Maar in dit geval speelde hij. Dus dan is De Leeuw de eerste nemer. Maar anders is Diemers de nummer 1. Als De Leeuw niet op het veld staat, wel. Ja. Want jullie hebben ook een lijstje. En daar staat Nicolescu bovenaan. Ja, dat is eigenlijk hetzelfde geval als Cambuur. Ja, en jij vindt ook gewoon, dat zei je gisteren ook, hè? Want Nicolescu zei eigenlijk, jij mag hem ook wel nemen. Maar jij zei nee, we houden ons aan het lijstje. Ja, en Nico kan dat gewoon heel goed. Ik ben nummer 2 en Ali is 3. En jij dacht, mijn moment komt nog wel. Ik denk, ik ga hem nog wel maken. Dus laten we het een beetje verspreiden, de goals. Nee, maar ik had beelden gekregen van onze keeperstrainer dat de keeper heel snel gaat. Dus die wacht niet echt op totdat je schiet, maar hij gaat heel snel. En ik weet dat Nico een beetje zijn stopje in zijn aanloop heeft. Nou, als je dat echt onder controle hebt, dan heb je eigenlijk de hoek voor het uitkiezen. Want de keeper ligt dan in een hoek. Bedenk je dat allemaal in die split second op het moment dat die bal naar de stip gaat en jij in overweging bent, doe ik het of doet Nico het? Nou ja, op dit moment was dat echt een serieuze afweging voor mij, ja. Omdat ik echt dacht van, natuurlijk wil ik hem nemen. Want ja, het zijn over het algemeen, makkelijk wil ik niet zeggen, maar het is een relatief makkelijk doelpunt wat je op je naam staan. Dus dat kan nooit kwaad. Maar ik dacht echt van ja, en ik ben ook soms wel bezig om die penalty met een stopje te nemen. Maar voor mij is dat minder natuurlijk dan voor Nico. En Nico is überhaupt nummer 1. Maar kan jij in het stopje nog switchen van hoek? Dat probeer ik. Oh ja, dat ben je aan het trainen. Ja, daar heb ik met Andries een tijdje geleden wat meer... want Andries En bij Andries gaan ze er allemaal in, hè, weten we. ja. Nou, op de training praktisch regelmatig. Oh ja? Serieus, ja. Ja, Daar hebben we het aan. Die 2 jaar geleden moeten doen. Ja, precies. Maar nog even terug naar Cambuur. Want Cambuur die won van ADO, Ja. maar het was niet goed. Nee, het was niet goed. Eerste helft was nog aardig. Cambuur vond de ruimte achter de verdediging van ADO. Werd wel gevaarlijk via de flanken, vooral via Pauwels. Alleen het ging steeds mis met de eindpaas. Bezetting voor de goal was niet goed. Dan zou je zeggen dat zijn patronen die je traint ook in afwerkoefeningen op de training. Blijkbaar stond dat niet goed. Hebben ze in de rust ook extra aandacht aan besteed. Fragmentjes laten zien. Alleen in de tweede helft lag die ruimte er veel minder. En de tweede helft was gewoon minder. Was niet goed. ADO, Vechtvoetbal was. ja, ADO kwam beter in de wedstrijd. Maakte terecht die 1-1.
En uiteindelijk, door een gelukje win je hem nog. Want die penalty was echt weer zo'n geval. Ik weet niet of je hem gezien hebt, maar dat een bal tegen een hand geschoten wordt. En die hand die hangt dan een beetje half langs het lichaam. Oh, volgens mij zag ik hem net op de... Ja, precies. Ja. Dus dan heb je gelukje. En, Maar ze speelt niet goed, maar ze staan nu wel achtste. en maar 3 punten achter op de nummer 3. En daar spelen ze vrijdag tegen. Graafschap. Dat is de Graafschap. Die spelen wel vanavond nog. Dus eigenlijk staat Cambuur er best prima bij. Ja. En was dit wel een belangrijke overwinning. Want ADO haakt nu wat af. En Toch zei je aan het begin van deze uitzending van ze hebben niet een heel geweldige eerste seizoenshelft achter de rug. Nee, want ze Ze hebben... spreek je dus nu weer tegen. Nee, je moet me even laten uitpraten. Oh ja, ze sorry. hebben natuurlijk in het begin 1 na laatste gestaan. Ja. Een hele slechte fase gehad. Allemaal verklaarbaar. Jonge spelers, inpassen van een team, et cetera. Dus het is wel logisch. Alleen heel goed zou ik die eerste seizoen zelf niet willen noemen. Ze staan er redelijk bij nu. Ja. Maar niet meer dan dat. Hoorde ik jouw buik, Roelof? Die oranjekoek van Luc, die borrelt al. kan er boven. Dat jonge spelers gebeuren, dat snap ik gewoon niet zo goed. Ik bedoel, Messera en Nat, die krijgen wat meer minuten. Vooral Messera de laatste tijd. Maar de rest, Kieftenbelt is erbij gekomen, De Leeuw is erbij gekomen, Diemers is erbij gekomen. Nieling speelt, dus ook niet meer de jongste. Dan denk ik, er zijn er toch alleen maar oudere jongens bijgekomen. Welke jonge jongens heb je er over? Pauwels. Ja. Maar ja, dat is de beste voetballer, dus die telt dan niet mee wat dat betreft. Op dat Maar gebied. ten opzichte van vorig seizoen is de basisopstelling op 9 à 10 plekken gewijzigd. Ja, daar zijn ze beter van geworden. Daar zijn ze zeker beter van Ja. geworden. Maar dat is logisch dat dat niet in een week in elkaar valt. Nou, dat wat langer duurt. Dat is wat anders dan dat ze jonge Daar jongens. horen ook jonge jongens bij, Zoals? inderdaad. Zoals Nati, zoals Pauwels, zoals Messera. Nieling is nog jong. Dat is Nieling. Nieling is 20 of 21. Zo jong? Ja, zo jong. Mag Dus je niet meetellen. precies. Dus ik vind het verklaarbaar. Ik weet niet hoe een team moet toch... Dat moet groeien, toch? Jij weet dat, Luc. 100%. Jullie moeten ook nog groeien. Nee, ik denk dat gedurende een jaar überhaupt een team heel erg groeit. Maar ik wist het zelf niet, maar als ik jou hoor zeggen dat 9 à 10 posities veranderd zijn, dan doe je het enorm goed als dat vanaf speelronde 1 direct loopt. En dat is bijna te mooi om waar te zijn, denk ik. Dus als ik zie dat ze 3 punten achter staan op de nummer 3... Dan denk ik dat je gewoon kunt spreken van een prima eerste seizoen zelf. Ja, want jij volgt, want je weet dan misschien niet wie Dick Nanninga is, maar je volgt wel de KKD. Ja, KKD. Je bent wel een liefhebber, toch? Ik hou van de schakelprogramma. Hij komt Ja, programma precies. vrijdagavond. Wie wordt Heerlijk. de kampioen? Denk jij, welke 2 steken er bovenuit in de KKD? Wij denken hier aan tafel allemaal Volendam. Ja, die had En Excelsior. Volendam. Excelsior denk ik dat die uiteindelijk ook... Nog een te outsider sterk dan? zijn. Wat wordt de outsider van die twee? Die staan er niet- Emmen is wel Emmen aan een begint nu- gevaarlijke opmars Ja, bezig. Emmen begon heel matig. Ja. Begint nu hun puntjes te sprokkelen. Heb Ook, ik ook wel. tegen Ook niet Cambuur heel gezien, makkelijk allemaal maar- volgens mij. Maar wel 3-2 laatst, 2-1 volgens mij. Maar ook echt gewoon een goede ploeg. Maar ik blijf goede voor keeper. Den Bosch gaan. Die via de play-offs nog. Ja, Tuurlijk. Oh. Gewoon altijd Ja, blijven doen. Je oude maar- clubpie. Maar jullie hebben natuurlijk als Heerenveen zijn, hè, dat is bekend geworden, staat op Transferroom. Transferroom, Staat dat, jullie hebben spits, rechtsback, linksback en een keeper nodig. Nou, daar komt nu de centrale verdediger helaas bij voor de bestuurder van Pavel Bokjevic. Jij kijkt vaak naar dat schakelprogrammaatje, wij ook. Jij bent dan ook een beetje aan het scouten natuurlijk. Noem nou eens even 1 of 2 spelletjes waarvan je zegt, zo, lekker man. Die zou ik op in de vizier Ik houden. vind In het Zandvoort even appen. ook met het idee dat je weet nooit wat er met Mats. Kult. Ook voor de toekomst. Ja, maar die wil zijn contract niet verlengen. Hè? Dus die gaat misschien wel weg. Dat durf weet ik je oprecht niet, niet maar te dat zeggen. Maar dus, op dit moment loopt hij af. Maar überhaupt, al zou die verlengen, dan heb je er nog maar 1 eigenlijk. Denk ik dat Nick de Groot, de linksback van Den Bosch, de jonge, heel veel energie naar voren. Heel veel power, maakt echt denk ik een goede ontwikkeling door. Ja, alle grote spelers van Heerenveen die komen uiteindelijk toch bij Den Bosch vandaan. Hè? Nou ja, Van Nistelrooy, Lurling, ene meneer Brouwers, Sam Kersten, ja. Sam Kersten. Ja jongens, uiteindelijk, Het is niet zo moeilijk, het hoor. is niet zo moeilijk. Ga gewoon een wedstrijdje naar Den Bosch kijken. toch? Je pikt er 3 op. En Ja. je hebt Nee, maar toekomst. jij bent aanvoerder en ik neem aan dat Ferry de Haan ook regelmatig bij jou komt. Je hebt ook een account bij Transferroom. Wat voor spelers hebben jullie dan nodig? Ja, alles behalve. Wat dat betreft komt Ferry nooit bij mij. nee. Nee. Kwam je wel bij je na dat interview? Van, Luc, dit moet je even rectificeren? Of, Nee, ik ben oprecht door niemand teruggeroepen. Ook niet door de trainer, ook niet door Ferry, ook niet door de mediaafdeling. Door niemand. Alleen uiteindelijk het gesprek met de supportersgroep.
heeft er wel voor gezorgd in overleg. Van dat het misschien handig is om iets naar buiten te brengen. Zodat ik ook meerdere mensen kan bereiken. Oh, sorry, dit snap ik even niet. Want je hebt een gesprek gehad met de supportersgroep. Nieuw-Noord. Ja, Met Nieuw-Noord. Ja, de woordvoerder daarvan. Ja. Die heeft jou gebeld. Ja, die heeft mij via Michiel de Boer heeft hij mij Teammanager. contacten opgenomen met mij. En zijn we in gesprek gegaan eigenlijk over wat er speelde nu, hoe het bij hun is gekomen, hoe het vanuit mijn kant. En naar aanleiding daarvan heb je besloten, dan zet ik wel een soort van... Ja, voor mij was het op Kunnen we het een excuus noemen of rectificatie? Ja, excuus is denk ik een heel groot woord, of iets te veel, denk ik, want het is niet een volledig excuus. Maar dat was wel de insteek, het was wel een soort van, even terugkomen op hetgeen wat er gebeurd is, zo zie ik. Ik had het anders moeten zeggen. Mea Zo is culpa. het. Mea culpa, ja. Goed, Maar ik ga toch weer even terug naar Cambuur. Of wil je nog heel wat... Nou, het is heel belangrijk zeggen. Of ga je nog een keer beginnen over dat... Ik had een heerlijk ongemakkelijk moment. Ik zat op een bankje en ik zie het Insta-bericht van Luc. En dus ik appte hem even. Ik zei, je weet wat ik bedoel, hè? Dus ik appte hem en ik zei, ben je op je vingers getikt? Dus hij, door wie? Hoezo, door wie? Ik zei, nou ja, weet ik veel, door Ferry de Haan, door Robin van Persie, door je moeder, weet ik veel. Hij heeft er een beetje respect, Roelof. Maar ik zei, nou was er wel een grapje. Ik denk, dat kan hij wel hebben. Maar hij zat er in een andere mood. Dus ik zat op de bank. Shit, wat heb ik nou gezegd over de moeder van Luc trouwens? We zijn deze uitzending begonnen van... domme dingen zeggen. Hij zegt wel eens vaker domme dingen. Dus bij deze mijn mea culpa nogmaals, Luc, voor dat bericht. Op dat moment was het ook allemaal, kon ik even niet meer, Snap ik. kon ik niet meer even plaatsen wat nou een grapje was of wie nou serieus. Want er is best wel wat over je heen gekomen eigenlijk, uiteindelijk. Ja, uiteindelijk heb ik het er heel snel uitgezet. Dus je kunt natuurlijk berichten uitzetten, dingen niet meer meekrijgen of... Roelof blokken. Nou, nee, dat Je niet. hebt je account op privé gezet op een gegeven moment. Ja, dat en dat ze me geen berichten meer konden sturen, want op een gegeven moment kwamen die wel binnen. Dus dat zorgt ervoor dat je uiteindelijk helemaal niet zo heel veel meekrijgt. Maar ik denk, als ik dat niet had gedaan, dat er nog wel wat meer was gekomen. Geen bedreigingen, toch? Nee, geen bedreigingen. Nee. Ben je dan nu ook extra gespannen voor zaterdag? Als jullie weer thuis spelen. De eerste keer natuurlijk na RKC. Nee. Wat ga je doen als het publiek zingt Simon Olsen? Hij gaat niet leren wat zeggen. Nee, maar dat deden ze gisteren ook. Oh ja? Hebben ze ook Simon Olsen gezongen, toen hij inkwam. Maar helemaal prima, echt waar. Nee, oké, we hebben er genoeg over gezegd. Ja. We hebben er genoeg over oproep gezegd. bij deze voor Nieuw-Noord. Nou, doe jij een oproep naar jouw luisteren? Zingen voor Luc. Nee, niet doen. Oh, niet doen. Gaan we niet doen. Nee. Gaan we niet doen. Ik wil toch nog eventjes, ik ga toch weer proberen. Ik ga weer even de switch maken naar Cambuur. Want voorafgaand de wedstrijd tegen ADO zei Henk, ik wil minimaal de winterstop ingaan met 30 punten. Ja, dat roept hij al een paar weken. Ja, ze hebben er nu 29. Ja. Ze moeten nu tegen de Graafschap uit. Dat is een lastige wedstrijd, dat begrijp ik wel. Maar daarna nog tegen Jong AZ thuis. Ja. Die moet je gewoon winnen. Ja. Dus dan Waar de spelen ze trouwens tegen? Vrijdag tegen de Graafschap Vrijdag, en een week later tegen Jong AZ. ja. Ja, maar wel op vrijdagavond. Dan hangt er altijd vanaf of Poku of zo meedoen. Maar, Nee, dit is gelukkig op vrijdag inderdaad. Ja. Ja. En we hebben het natuurlijk al heel vaak gehad over de spitspositie Ja. bij Cambuur. Want Afolabi zat weer niet bij de wedstrijdselectie. Nee. Maar ik heb begrepen, jij hebt nieuws. Ik heb nieuws. Ja, Ja. Hebben wij hier te maken met een primeur? We hebben het hier te maken met een gigantische primeur. Ja, nou Ja. Luc, we gaan er even lekker voor zitten. Kijk, ik weet natuurlijk, Luc Brouwers zit hier en Luc levert. Luc levert, Ik denk, maar lever jij ook? Dan moet je wat tegenover zetten. Oh, kijk eens. Nou ja, de primeur, Ja, die is dat er in de winterstop een potje is. een potje. Er is een potje. Een potje met Een potje Met vet. met geld. geld. Ja. En dus? Er kan in de winter iets gedaan worden. Daar hebben we het niet we hebben het niet over miljoenen, ook niet over, het zal tonnen zijn. Maar Cambuur kan iets doen in de winterstop. En dan denken we natuurlijk gelijk allemaal aan de spitspositie. Henk de Jong die roept al weken, zo niet maanden, er moet een spits bij. Wat logisch is. Maar het liefst een fitte spits. Nou ja, dat. En daarom Niet zoeken zomaar een ze spits, een fitte een spits. fitte spits die ook nog een beetje kan voetballen. Kijk even naar de scouts van de eerste divisie. Ja, Nou, Cambuur kijkt zelf wat meer naar Scandinavië. oké. Omdat Want die vorige spits, hoe heet die ook alweer? Die gaat nu naar Magdeburg. Holmström, Halmström. ja, Oké. die gaat naar het geld in Duitsland. Maar ze zoeken in Scandinavië, omdat die competities, die zijn er allemaal net afgelopen. Linde is bij jullie aangesloten, omdat die klaar is. En zo zijn die competities daar nu klaar. Dus is de gedachte, heb je daar fitte spelers, kunnen ze direct er staan, want ze komen net uit het seizoen. Alleen is de vraag waar ze mee gaan komen natuurlijk, wat voor spits. Maar dat is in ieder geval waar ze wel heel nadrukkelijk op zoek zijn. Oké, nou ik ben heel benieuwd. Ja. Ja.
tevreden met de primeur? Ja, ik ik vond wel een beetje gehoopt op een speler na Een naam. Naampje of zo. Jij ook toch? Iets meer naam had wel gemogen. Ja. Maar heb jij nog een goede spits? Eda Shuri, is dat de spits eigenlijk in de KKD? Van Telstar? Of zijn er nog meer goede spitsen? Ik weet niet of je naar wat voor type je op zoek bent. Want Edituri is wel een bewegelijke, laat zich denk ik veel zakken. Heeft vaak Willem in de voet hebben de bal. Dus ja, ik heb niet het elftal van Cambuur helemaal... En dat Jury schijnt ook bij jullie op het lijstje te staan. Ja, dat heb ik ook wel eens gelezen. Ja. Ja. Ik heb met hem gevoetbald bij Eagles. Ja, daar heeft hij ook gezeten inderdaad. Ja, toen... Nog niet zoveel. Toen speelde hij niet zoveel. Dan was hij wat meer de 10. En toen was hij ook nog heel jong. Maar wel een jongen met heel veel... heel veel arbeid. Maar ook... hij deed altijd na de training deed hij nog werk voor zichzelf. Afwerken, acties, dribbelen. Ja. Dus op zich komt dit niet uit de lucht vallen, denk ik, dat hij zo makkelijk scoort. Nee. En die Jonatas, die wordt ook wel genoemd. Wordt ook wel gelinkt aan, Dat is aan van die- Vitesse. van Vitesse, ja. Ja, maar die is niet meer haalbaar hoor. Niet meer haalbaar. Nee, wat- Bovendien heb je met- volgens mij 5 buitenspelers. Ja, Twente, Ja, Utrecht was in de Ja, strijd, precies. las ik. Dus, Bovendien, ze hebben geen buitenspeler meer nodig nu. Lijkt mij ook niet. Ik Lijkt mij ook las niet. die Edat Jury, VI had laatst met een clubje gesproken wat met hem gewerkt had. Onder andere jeugdtrainer van Go Ahead. Daar zal je dan ook mee gewerkt hebben. Mandman. nee, heb ik niet mee gewerkt. Misschien heb ik de naam ook niet goed. Maar in ieder geval, die zei hij kan eigenlijk vooral in een 2-spitsen systeem uit de voeten. En in een 4-3-3 systeem is maar de vraag in hoeverre hij daarin past. Ja, het is een bewegelijke spits volgens mij. Het is ik denk dat hij zelf graag zijn ruimte zoekt. En niet zozeer iemand is die hoog weg blijft en die maar wacht op een voorzetten. Of heel dodelijk is in de 5 meter bij wijze van spreken. Dus ik denk wel dat je hem de vrijheid moet geven. En dat moet wel binnen je speelwijze passen. Ja. En dat is maar net hoe je het zelf voor ogen ziet. Dan heb je een soort van 10 daarachter nodig. Zeg maar een type Luc Brouwers die dan in de spits kan komen. Dat hij misschien kan uitzakken en dat je daar een wisselwerking in krijgt. Ja, of je hebt weer echt een spits nodig of een speler nodig die echt juist daar staat voor die wat meer wegblijft. Welk type heb jij het liefst? Liefst beide. Ja. Beide. Ja, liefst wel beide. Dus gewoon met 2 spitsen. Nee, ik vind wel dat een spits staat daar wel echt voor goals, vind ik. Maar in Nederland wordt er ook wel een bepaalde voetbal... het meevoetballen is wel heel belangrijk. Zelfs bij de keepers, maar ook bij een spits. Ja, en dat geeft denk ik wel een extra sausje over je voetbal, zeg maar, over je speelwijze. Ja. En dat vind ik wel belangrijk. Het viel me wel op hoeveel Robin van Persie tijdens de wedstrijd tegen Willem II bezig was met de spits. Of het nou Rallis of Nicolaescu was. Ik zag hem op een gegeven moment gewoon meer bewegen en sprinten dan de spitsen zelf langs de zijlijn. Hij ging diep op een gegeven moment. Hij ging zelf Ja? Ja, hij Van wilde, Persie. maar hij snapte Nicolaescu niet. bied je nou aan. Kom Zodra dan die naar bal aan de rechterkant is, Ja. dan vindt hij dus ook dat Nicolescu zich moet aanbieden aan die kant. En als hij dat niet doet, nou, dan ik zat aan de andere kant, ter hoogte van de 16 meter, zeg maar. Maar dan hoorde ik het, hoor. Oh, man. Nee, alleen Willem II ging op een gegeven moment best wel veel 1 op... Op een gegeven moment al best wel snel 1 op 1 eigenlijk. Die Santiago die stond eigenlijk bij Ali Reza. Linksback ging helemaal door op Hal. Dus je staat 1 op 1. Nou, als je dan de spits kan bereiken en die is sterk aan de bal. En die is ook aanspeelbaar. Ja, dan kun je er heel goed onderuit voetballen. Maar hij stond ook steeds met de vingers in de lucht. 1 op 1 van Persie, dit deed hij. Maar Van der Haart, Mickey zag het niet. Maar dan moet je bij een doeltrap, kan je hem soms ook al gelijk geven. Of Ja, heeft hij wel een paar keer gedaan. Alleen onze manier van spelen is ook wat voetbal. Ja. En ik denk dat we daar ook gisteren wel regelmatig onderuit kwamen. Ja. spits Nog van eventjes de over dat potje geld, wat jij zei bij Cambuur. Want wie gaat het betalen dan? Is het weer onze Robin Hood uit Drachten? Nee, dat is omdat er gewoon een aantal dingen zijn die wat positiever zijn uitgevallen. Er zijn meer seizoenkaarten verkocht. Pieter Kooi heeft hier niks mee te maken. Nee, die is natuurlijk wel bezig, maar dat is algemeen bekend om extra geld voor Cambuur binnen te halen. Maar dit komt vooral uit gewoon de exploitatie. Dus er wordt meer bier verkocht. Er zijn meer seizoenkaarten verkocht, waardoor je een plusje hebt wat je kan investeren en wat je durft te investeren. Er is ook wat ik ben laatst voor het eerst in het Cambuurstadion geweest, het nieuwe Cambuurstadion. Kun je ook even een railingje kopen voor die trappen. Want ik zag daar allemaal oude mannetjes die trap oplopen. Nou, en jullie weten, zo stabiel ben ik ook niet op mijn voeten. Dat is kut en omhoog mannen lopen. Sorry, maar het is echt niet... Dan neem jij de volgende keer toch gewoon de Moet even lift. een hek.
En gewoon de lift. Een hekje. Nee, ik hoor heel veel mensen daarover klagen. Oké, nou ja, bij deze. We hebben het genoteerd. Er moet een regeling komen. In het begin van dit seizoen liep iedereen de Polonaise bij Heerenveen. Het was Manchester City voetbal in het Abelense stadion. Het kon niet op. Het was prachtig om te zien. Daarna zijn jullie wat in een negatieve spiraal terechtgekomen. En het positieve, het enthousiasme is er wat vanaf. Vind jij dat ook? Ja, ik snap al wat je bedoelt, ja. Ja, durven jullie nog fouten te maken? Want het lijkt soms wel van, oh jee, we moeten iets doen wat we misschien niet zo heel goed kunnen. En als we dat dan toch gaan doen, want dat moet van de trainer. Maar als we geen fouten durven te maken, want ja, je denkt misschien van, als ik nu deze bal niet goed inspeel, dan sta ik er volgende week naast. Jij niet, maar de rest. Mats ook niet. Mats ook niet. Nee, ik denk dat dat wel meespeelt bij een aantal jongens in de groep. Dat je op een gegeven moment wel wat onzekerder wordt, wat minder vertrouwen hebt en daardoor andere keuzes maakt. Ik denk niet zozeer dat het een kwestie is van dat wij het niet kunnen. Dus daarom ook gaan twijfelen of we het wel moeten doen. Ik denk dat we hebben laten zien dat we het kunnen. Mm-hmm. Alleen doordat je wat tegenslagen krijgt, ga je wel... kom je misschien wat minder lekker in je vel te zitten. Het gaat toch knagen aan jezelf. Ja, exact. En dan ga je dat soort dingen met minder overtuiging doen. Of je gaat het juist niet doen. Je gaat andere dingen doen. Ja, dan zie je wedstrijden als Eagles, Sparta, dat we op een gegeven moment gewoon niet meer voetballen. En dat staat heel ver van hoe wij eigenlijk... Maar hebben jullie dan niet gewoon behoefte aan een trainer die vertrouwen geeft? En de trainer zegt altijd, ik geef geen vertrouwen, dat moet je verdienen. Maar de keepers, nou ja, daar wordt heel veel over gezegd. Maar aan beide merk je, dit is een situatie waar ze niet echt comfortabel mee zijn. Jij zegt nu ook, er zijn spelers die misschien wat onzeker worden omdat ze dat vertrouwen niet voelen. Is dat misschien niet een deel van het probleem? Dat is denk ik nog omdat er heel veel jonge jongens zitten. Ik denk niet dat is denk ik ook een groei die als speler zijn er doormaakt. Dat je gewoon, en dat is ook wat de trainer heel vaak benoemt, is je moet het vertrouwen hebben in jezelf. Je moet er geloven. Je moet er echt in geloven. Want ja, als je het zelf al niet doet, dan andere mensen zullen het niet voor jou gaan doen, zeg maar. Dus je moet het echt zelf doen. Dus hij hamert eerder meer op het feit dat je gewoon altijd in jezelf moet geloven. En als je het echt wil, dan gaat het lukken. Daar is hij heilig van overtuigd. Dus ik denk dat hij wat meer hoopt dat dat vanuit de jongen zelf komt, dan dat het vanuit hem komt. Dat is hij misschien ook zo gewend in zijn carrière. Of hoe die zelf is als persoon. Maar ik denk dat, aangezien we vrij jonge groepen zijn, dat voor sommige jongens nog de groei is die ze moeten doormaken. Om echt dat geloof te hebben in jezelf. Ondanks de nederlaag of ondanks een foute bal. Maar jij noemde het laatst betonvoetbal wat Heerenveen speelt. Ja, eigenlijk sinds Twente uit. Hè, dus daarvoor is je 9-1 AZ uit. Daarna vind ik het inderdaad redelijk betonvoetbal. En dan bedoel ik dat ze gewoon aan de bal heel matig zijn. Dus... Jij vond het slechter dan onder Van Wonderen? Ja, en sterker nog, als ik een beetje naar dit team kijk, dan denk ik eigenlijk dat we kunnen concluderen dat qua kwaliteit het een van de slechtste ploegen is van de laatste jaren. En dat komt vooral... Zo, we zitten er lekker in, hoor. Ja, sorry Luc, het spijt me. Maar dat komt, en dat kan ik ook wel uitleggen, omdat je voorheen altijd 1 of 2 echte klasbakken had die er bovenuit staken. Saroui, Ejuke, Amin Sar, weet je, Joey Veerman. En het is een goede ploeg. Het zijn allemaal best wel goede voetballers. Luc en Mats spelen altijd. Ik zou zeggen, Simon Olsen kan ook heel goed voetballen. Ik vind Hopland en Kersten centraal achterin heel goed. Hopland kan zelfs toch echt doorgroeien, wat is dan denk het probleem? Ja, maar, als iedereen heel goed is. Het is allemaal een beetje tussen de 6 en de 7. En er zitten niet 1 of 2 bij waarvan je zegt, Trensko zou dat misschien kunnen worden. Ali Reza is er nu bijgekomen. Die kunt ook zien dat hij kan voetballen. Maar het is allemaal een beetje... het is allemaal... ik kan wel een beetje met je... Is dit weer die buik van de Oranje Koek? Ja, een beetje wel, hè. Nee, maar als je het bijvoorbeeld vergelijkt met het team wat Jurgen Streppel had. Jurgen Streppel is hier trainer geweest. We hebben net die opstelling gezien. Daar had je inderdaad Martin Ødegaard, Denzel Dumfries, Arber Zeneli, Sam Larsson, Torsby. Dat zijn natuurlijk wel, dat waren wel echt wel, nou ja, die zijn natuurlijk. Ja, maar dat zijn nu toppers, hè? Dat zijn nu toppers. Ja, precies. Dus maar Ødegaard was toen ook wel. Nee, oké, maar het is altijd wel makkelijk praten achteraf natuurlijk, hè. Maar ik geloof niet dat iemand had gedacht dat Martin Ødegaard van Heerenveen, dat hij uiteindelijk aanvoerder en wereldtop zou worden bij Arsenal. Ja, hij was natuurlijk een heel groot talent bij Real Madrid. Ja, maar zo vast. Maar dat hij zo goed is nu, dat is wel. Dat weet je ook nooit. Niet. En dat is meer wat ik bedoel te zeggen. Misschien dat sommige mensen het wel dachten, maar. Jij kan ook nog aanvoerder worden over 5 jaar bij de Gunners.
Nou ja, laten we daarvoor gaan. Nee, maar dat Nee, is maar een beetje kijk, wat je als zegt. je Als, ook- trainer daar, als onze trainer daar de trainer wordt, ik speel toch altijd. Dan speel ik op Arsenal. Ja, dan kan je beter naar United. Ah, ja, Ja, dat hij is niet meer welkom hij is bij niet, Arsenal. nee, hij is Nee. niet meer welkom. Maar het is dan ook het United. gevolg van het beleid van de laatste 10 jaar. Ik zeg elk jaar wordt het, laten we zeggen, tussen de 3 en 8% minder, die Dat is selectie. wel heel Omdat, specifiek, 3%. ja, nou ja, 5 tot 10. Ja, ik weet eigenlijk hoe ik erbij kom. maar het wordt elke keer, er gaat wat minder sponsoren, et cetera. Minder geld. Minder geld En dus- steeds ietsje minder. En dan heb je ook wat minder geld om zo'n klasbak als een Saroui weer eens een keer aan te trekken. Nou, misschien kan Trendsco dat wel worden straks. Dat zeg ik ook, wil ik niet ontkennen. Maar je had altijd wel een paar van die toppers ertussen waarvan je weet, oké, dat zijn de cash cows van de club. En die steken er nu niet echt bovenuit. En dan moet het dus echt heel erg komen vanuit het team. Nou ja, daar heb ik nog wel een beetje hoop op. Maar dat moet dan wel gebeuren. Ja. Kan je er wat mee, Luc? Dit pleidooi van Roelof? Ja, ik zie dat heel anders. Je ziet het heel anders? Ja. Hoe zie jij het? Gelukkig maar. Nou, ik denk dat er zeker jongens zijn die er bovenuit steken. Die over 3, 4 jaar Alleen, misschien denken van, waarvan ze zeggen, jeetje, die speelde gewoon bij Heerenveen. Ja, maar wat wil de normale kijker zien, is de normale kijker wil zien dat iemand panna's maakt. Dat iemand heel behendig is met de bal. Dat iemand lekker kan draaien. Dat iemand heel veel acties maakt. Hè, dat zorgt ervoor dat er mensen naar het stadion komen. Maar dat betekent niet dat je altijd de beste voetballer bent. Ik denk dat wij een hoop jongens hebben die echt door kunnen groeien tot een hoger niveau dan waar ze nu zitten. Noemen ze 2, 3? Mats Keulert ook, denk ik, heel goed. Trendsco heel goed. Ik denk dat Levy over 2, 3 jaartjes ook een stap kan maken. Nou, het zijn geen Sint-Juste, geen Sam Larsson, geen Torsby, geen Asaidi, geen Joey Veerman, geen Van Hekken, geen Schöne, weet je wel. Dat zijn, nou ja, Schöne kwam op zijn eind van zijn carrière, dus een slecht voorbeeld. Maar ik vind oprecht Sam Kersen niet minder dan Hekken. Ja, Jan-Paul van Hekken, die speelde in het Nederlands elftal. Ja. Weet ik, maar geef Sam de tijd. Van Hekken was die nou zo fantastisch bij Heerenveen? Nee, dat klopt. Nee, dat klopt. En Die heeft zich wel ontzettend ontwikkeld weer in... maar ik spreek jongens of mensen die al langer bij de club werken. En die zeggen, nou, was echt niks bijzonders bij ons. Nee. Goeie speler. Dus jij Is zou het niet raar kijken als over 3, 4 jaar Sam Kersten gewoon in de Premier League... Maar zo werkt het toch? Ja. Het Maar kan Sam toch... Kersten is 26 jaar, Van Hekken was hier toen hij 20 was, denk ik ongeveer, of 21, 22. Dat is natuurlijk het verschil. Maar goed, tegenwoordig stoppen jongens met 35 met voetballen. Dus in principe heeft Sam nog 9 jaar, toch? Ja, zo is het. Jongens, zijn we te negatief? Want we hebben Cambuur heeft gewonnen, Heerenveen heeft gewonnen. Lucie Brouwers. Kritisch. Trouwens, Van Persie, die kon goed voetballen, toch? Kon goed voetballen, hè? Hij wist wel. Kon ook goed koppen trouwens. Kon ook goed Ja. koppen, ja. Zou die nog mee kunnen, Van Persie? Wat denk je? Zou die nog mee kunnen? Gewoon wedstrijd in de Eredivisie? Op basis van techniek en kwaliteit aan de bal zeker wel, ja. Ja? Ja, denk ik wel. Maar loopvermogen niet meer. Nou, dat weet ik niet. Daar heb ik hem de afgelopen weken niet op kunnen testen. Nee, waar je hem wel vaak op kan testen, dat is Marcus Lindé. Is nu net weer die traint nu voor het eerst mee, hè? En elke speler bij Heerenveen moet er uiteindelijk vroeg of laat aan geloven. Ja. Een spelletje two-touch. En ook Marcus Lindé. Kan hij er trouwens wat van? Lindé? Ja, goede speler. Ja, weer een concurrent op het middenveld. Ja, laat maar komen, joh. Laat maar komen. Ja, nou ja. Ik sprak Floris Mand nog trouwens. Die heeft in Zweden met hem samengespeeld. Vesteres. Vesteres. Vasteras. Hij zei, hele goede gast. Zit echt een goede kop op. Ik ben wel Maar- benieuwd of hij kan aanhaken op dat niveau van Eredivisie in Nederland. Oké. Maar ja, volgens Roelof was het slechtste Heerenveen van de laatste 30 jaar. Dus Nee, dat in moet dat wel kunnen. geval toch? moet het kunnen, ja. Nou, oké. Maar goed, vroeg of laat, voordat we te kritisch worden, vroeg of laat moet elke speler er dus aan geloven. Ook Marcus Lindé, een spelletje toetoets met Van Persie. Even luisteren naar Van Persie. Ook Marcus, die moest eraan geloven. Het spelletje toetouch. Spelletje two-touch, dus hij kwam aardig in de buurt. Hij zit nu ergens te huilen in een hoekje. Nee, zeker niet. 5-3 is gewoon hartstikke goed. Is prima, 5-3 verloren. Dus ook Marcus, die moest eraan geloven. Dus, Arme jongen. die jongens die waarschuwden hem al van de trainer komt je zo opzoeken. Dus dat was wel leuk. Ja. Vinden jullie het ook leuk als spelers zijnde? Om, Ik vind helemaal geen zak aan. Nee, hè? Nee, want ik heb het namelijk ook gevraagd aan wie zijn er heel goed in? En ook over jou persoonlijk. Nou, even nog een keer naar Van Persie. Tegen 2 heb ik het heel moeilijk en heb ik ook al wel verloren. En wie zijn dat dan? Je wilt het echt weten, hè? Pavel.
Die is echt ijzersterk. Daarin een vaste touch heeft hij. En Mats, dat is gewoon een soort muur waar je niet doorheen komt. Komende maandag in de Sportcast, dan hebben we Luc Brouwers te gast. Jazeker. Ook two-touch met hem gespeeld? Ja, heb ik zeker. Maar Luc is niet echt een fan van two-touch volgens mij. Want hij kan het niet? Nee, jawel, dat kan hij zeker wel. Alleen ik heb niet zo heel vaak met Luc gespeeld. Maar de keren dat je tegen hem hebt gespeeld? Ja, je mag het zelf invullen. Jij hebt gewonnen? Ja. Ja, en dan die lach, hè? Ja, hij heeft helemaal gelijk. Ja? Hij zegt niks geks, nee. Nee, maar jij vindt het niet leuk? Nee, het is niet mijn spelletje, nee. Heb jij geen zachte voeten? Nou, ik schat mijn kansen gewoon misschien ook wel realistisch in tegen de trainer. En dan denk ik, ja, moet ik dit nou aangaan? En moet ik mezelf in deze situatie brengen? Ja. Nou, ik denk het niet. Maar vroeg of laat, iedereen komt een keer aan de beurt dus. Ja, ik denk dat iedereen ook wel geweest is. Of je er nou op zat te wachten of niet. Ja, hij trekt je gewoon uit toe. Het moet gewoon, je hebt geen keus. Je moet gewoon, ja, het is niet, toen ik tegen hem speelde, het is niet dat ik naar hem toe kwam en zei van laten wij eens een keer. Hey, trainer, ik wil je even uitdagen. Ja, en uiteindelijk voel je toch de druk van ja, ik kan eigenlijk ook geen nee zeggen. Nee. Maar hoe ging het dan? Je gewoon 5-0? Ja, wat hij heel slim doet, is hij speelt op je zwakke been continu. Dus hij zet je continu onder druk. En hij zoekt je zwaktes op. Dus op mij speelt hij hem heel veel op links. En de ballen die ik dan terugspeel zijn van lager niveau. Omdat hij ook continu op links komt. En ik ook wat meer aan het corrigeren ben. Nou, dat doet hij heel goed. Oké. En zijn je dan onderling ook een beetje aan het oefenen nu zo van... Want ja, het is wel een beetje frustrerend toch, dat de trainer steeds wint? Nou, op zich, we kennen hem allemaal, dus we kunnen het ook accepteren. Maar Sam Kersten kan naar de Premier League hebben gegooid. Misschien moet hij het een keer opnemen. Nou, als je dan iemand aan kunt wijzen die er nog meer hekel aan heeft dan ik, Oh ja! dan is het Sam Kersten. Uitstekend. Verschrikkelijk. Uitstekend. Hey jongens, volgende week dan is het 16 december. En het zou zomaar kunnen, Andor, dat we dan op de rode knop gaan drukken. Ik zit er dichtbij, maar ja. ik durf het nu nog niet. Maar het zou zomaar kunnen. Het zou zomaar kunnen, want als we op de knop drukken, dan maken we ook gelijk de winnaar bekend. En dan komt Geert van Tuinen bij de mensen thuis om de prijs te overhandigen. Persoonlijk. Nou, dan weet ik wel weer welke doelgroep gaat reageren. Ja, ik zeg het er toch maar weer even bij. Maar in het Fries zwaag je wel dat je er thuis binnen. Want net thuis, dan gaan we naar een Oorsenhuis. Mooi. Mooi toch? Ja, mooi slogan. Mooi slogan. In een weekend overnachten? Nee, korter. We zijn wat vragen binnengekomen van kijkers en van luisteraars. En via Insta. Nee hoor. Gaan we even snel behandelen. Spelers die gewisseld worden, die moeten tegenwoordig alle reservespelers en de complete staf een high five geven. Word je wel eens moe van deze poppenkast? Ja, zeker. Ja, oké. Zet ik daar een ja. Wat vind je van Friese mosterdsoep? Heb je nog nooit op? Nooit gehad? Nooit? Nee. Oké. En de laatste. Waar speel je het liefst? Op 6, 10 of 8? 8. 8. Niet op 10. Nee. Lekker lopen. Gewoon Mooi. dat, Ja, het box-to-box. ja. Ben jij trouwens, want dat valt me wel eens op. Ben jij degene die het meeste loopt? Samen met Mats denk ik dat wij vaak wel. Ja, oh ja, Mats ook. Ja. Ja, Daarom maar spelen ze dus alle twee. nee, maar dat is echt. Want jij, ik word er wel eens moe van als ik naar je kijk. Zoveel Je wordt, meters. om het te doen word je er ook wel moe van. Ja, toch? Maar is dat dan ook de reden dat je nog veel te weinig gescoord hebt? Want laten we eerlijk zijn, ook gisteren weer, dan zie ik die wedstrijd en denk, hoe is het toch mogelijk dat Luc er zo weinig maakt? En zoveel wedstrijden, daar heb ik er meer wedstrijden van gezien dit seizoen. Dat ik denk, goh. Stond er weer iemand in de weg? Schiet je tegen iemand aan? Ja, weet je, ik heb 3 doelpunten. We hebben nog 2 wedstrijden te gaan. Vorig jaar had ik er 6. Dus in principe zit ik wel halverwege. Waar richt je je op? Weer op 6? Nee, op 8. 8. Ja, dat is wel een beetje waar ik... En die gaan er ook wel komen. Die gaan er ook wel komen, ja. Ja. Ik had er gisteren 8 kunnen hebben. Ja, als je die penalty had opgeëist. En Groningen ook. Had ik ook wat kansen. Dus Ja. ze zijn er wel. Alleen ja, de ene keer heb je iets meer geluk in je afronding dan de andere keer. Of de ene keer schiet je ze iets beter in dan de andere keer. Ja. Ja. Ja, Had je dat doelpunt van gisteren dan misschien ook wel even nodig? Ja, ik heb het allemaal... Ja, natuurlijk is dat lekker dat je scoort. Maar ik denk dat wij de overwinning harder nodig hadden dan dat ik dat doelpunt nodig had. Er kan wel veel los bij je. Ja, maar dat is denk ik echt puur vanwege de situatie waarin we als club zitten. Niemand wil dit. Niemand vindt dat leuk. En ik denk dat de overwinning gisteren gewoon heel belangrijk was. Als je kijkt naar de ranglijst, als je kijkt naar het gevoel binnen de groep. Ja, als je dat dan met elkaar voor elkaar krijgt, terwijl je nog 1-1 komt, tegenslag krijgt en daar je rug recht, ja, dan denk ik dat dat heel veel emoties losmaakt. En ik ben een emotioneel persoon, dus wat dat betreft heb ik dat sowieso wel. Ik snap Ja. waterhoogjes volgens mij. Nou,
Niet? Het is mooi. Het is mooi. Ja, dat was ook een mooi moment. Ik vond vooral iedereen die over elkaar heen tuimelt. De wisselspelers, de trainers, de technische staf, de videoanalist. Iedereen, de performance coach. Iedereen rolde over elkaar heen. Het was gewoon een mooi moment. Maar dat is uiteindelijk ook wat we moeten creëren. En dat is inclusief de supporters. Met z'n allen. En wat is het dan, misschien ga ik nu te ver door, hoor, maar wat is dan datgene wat je dan zo raakt? Nou, het feit dat het moeizaam gaat. En dat we weten allemaal dat we veel beter kunnen dan dit. En dat het er soms niet uitkomt. Dat is soms moeilijk te accepteren. Dat je denkt van, godverdomme. Er zit veel meer in. Kan dit nou, man? Op training laten we het zien. Er zit veel meer in. Je had gewoon 9 punten meer moeten hebben. 9 weet ik niet. Ik durf niet precies te zeggen. Maar ik denk dat je echt wel... dat je twee overwinningen sowieso wel meer had verdiend. Of had moeten hebben. Ja. Nou, thuis ben je in ieder geval nog ongeslagen. Ja. Nou ben ik bang dat aan die ongeslagen status komend weekend misschien wel verandering gaat komen. Want dan komt PSV visite. Dan moet je 3 keer scoren. Want zij scoren... negatief. Ja, dat is wel een beetje negatief. Maar ja, dit zei Van Persie in de afloop gisteren. Je moet je eigenlijk 3 keer scoren. Want zij scoren gemiddeld 2 keer. Ja, dat is een hele opgave, toch? Dat maakt het niet makkelijk. Laten we het positief benaderen, jongens. PSV speelt Champions League deze week. Dus die zijn misschien een tikkeltje vermoeid. Heerenveen uit is traditioneel moeilijk voor PSV. Vorig jaar 8-0. Vorig jaar was de uitzondering. PSV is al winterkampioen. Dus weet je, dat scherpe randjes daar er wat af. Is PSV dat weet jij, voor carnaval? Dat is van 11 tot en met 13 februari. Ja, dat hoef je mij niet te vertellen. Nee, toch? Is PSV dan al kampioen? Nee, dat nog niet. Nee, dat nog niet. Nee, want zaterdag leveren ze 3 punten in. Ja, dan komt Ajax weer dichterbij. Komt het alweer dichterbij, hè? Ja. Maar heb je trouwens al toestemming gevraagd aan Van Persie voor carnaval? En moet nog even een goed gesprek met hem over hebben, ja. Ja. Ga je dan ook verkleed of zo? Hoe ga je verkleed? Ik ga vaak naar Den Bosch. Oh. Dus dat is Oeterdonk. Dat is een colbertje met embleems erop. Een sjaal om. Maar waarom naar Den Bosch? Is dat niet Oeteldonk? Ja, maar Helmond is Keistad? Of maar ik heb niet zo heel veel met Helmond. Ik ben geboren in Helmond. Ja, daar ben je geboren. Ja, daar houdt het op. Dat is het. Wat dat betreft voel ik me meer een Bossenaar dan een Helmonder. Oké. Dus dan ga je lekker daar carnaval vieren. Over het algemeen ben ik vaak in Den Bosch te vinden. Ja. Ja, maar goed. En dan moet je dit weekend daarna moet je Pek Zwolle uit. Heb je dan een kater? Nou, ik heb het programma nog niet helemaal... ik wel. Ja, nou ja, dan moet ik zorgen dat ik geschorst ben. Nee, maar... Wat is je favoriete carnavalsnummer dan? Het is favoriete drankjes denk ik belangrijker met carnaval dan... Nou, doe dat dan maar. Doe maar een biertje. Zo is het. Jongens, hebben jullie nog prangende vragen? Carnavalsnummers of zo? Nee. Wil jij nog wat weten? We hebben geen mystery guest eigenlijk? Nee, we hebben geen mystery guest. Nee. Zeg, nou, er is wel een mystery guest, maar die zit achter de camera. Ja. Dat is Sam Kerst, die zit de hele tijd mee te luisteren. Jongens, nou ja... heb je nog domme dingen gezegd? Volgens mij niet, hè? Zelden. Nee, vandaag in deze uitzending ook niet? Nee, zelden. Dus nergens, vandaag ook niet. Vandaag ook niet. Nee. Goed, dan gaan we nu naar de overdenkingen. Oké. En daar komen we dus niet op terug. In principe, behalve als Roelof weer wat doms zegt, wat we volgende week weer moeten herhalen. Zo is dat. Nou, dan gaan we, jongens. Roelof. Oh, leuk. Daar komt hij, hoor. Ja. Een partijtje two-touch tegen Robin van Persie, of toch liever een potje met zeg je niet? Met Luc Brouwers. Nee, met Robin van Persie. Oh, doe dan maar met erg niet, ja. Met zeg je niet? Luc, kerst of carnaval? Carnaval. Carnaval. En de laatste is dan voor Anders. Zullen we Joert op de redenknop drukken of Nijwiek? We doen het Nijwiek. Dan ben we de wet. Let op, dat is deze week is de laatste mogelijkheid om in te sturen. Redenknop naar sport@omroepfriesland.nl. Want de kans is dus grut dat we de Nijwieken... Ja, dat moment komt. En dat Geert van Thun bij je op visite komt. Zo is dat. Luc, mag ik je dank zeggen? Zeker. Ik vond het heel gezellig. Ik vond het gezellig. Ja. Ja, niet te kritisch? Waarom? Kritisch, zeker. Ja. Maar waarom ook? Terecht kritisch soms. Waarom ook? Ja, het iets meer toegezongen mogen worden, maar verder... Lucie Brouwers. Goed zo, ons Nijwieken, dan ben we er weer. Dag.